laten zien wat ik allemaal gekocht heb in Londen. Ik heb nog wat anders gekocht hier in Londen. Maar ja, dat komt de volgende video te zien. Maar nu gaan we snel beginnen met deze video. Dus veel kijkplezier. Nu gaan we echt beginnen met de spulletjes. En ik heb ze allemaal op een stoel naast me staan. Dus ja, laten we beginnen. Ik wil heel veel zeggen dat ik niet in volgorde ga werken. Maar ik pak gewoon van de stapel wat er ligt. En ja, dan vertel ik gewoon wat het is en zo. Dus laten we gewoon snel beginnen. Als eerste heb ik deze pet. En deze pet is van New Era. Ik weet niet hoe je het uitspreekt. Maar het is in de kleur navy. En ik vind het echt een super leuke pet. Ja, ik hou van deze pet. Het zit heel erg lekker. En ja, voor de rest weet ik niet wat ik precies hierover moet zeggen. Maar ik ben heel erg blij met de kleur. Want zo'n kleur had ik nog niet. En ja, ik ben heel erg blij met deze pet. Dan heb ik een hoesje gekocht. En ja, eigenlijk, ik heb heel veel hoesjes en dat weet iedereen denk ik vast wel. Als je het niet weet, kijk vooral even een video van mijn hoesje stash. Maar ja, ik heb weer een nieuw hoesje gekocht. En ik weet niet of je het goed ziet, maar hij is van Ted Baker. En ik heb nog nooit een klaphoesje gehad. Dus ja, één hoesje. Maar die vind ik niet heel erg mooi. Dit is namelijk een hoesje. Oh, ik zal even mijn hand ervoor houden. Maar er zit dus een spiegeltje in. En dat vind ik zo leuk, want dan kan je gewoon zien of je make-up bijvoorbeeld nog goed zit. Maar ja, er zit dus een gouden binnenkant in. En hij is gewoon roze. En ik vind het wel een heel leuk hoesje. En hij is van Ted Baker. En ik heb er al twee van Ted Baker. Maar ja, dit hoesje had ik nog niet. En ik vond het wel een heel erg leuk hoesje. Dus toen heb ik hem maar meegenomen. Dan heb ik iets van de Primark. En eigenlijk ga ik niet zo heel vaak in het buitenland naar de Primark. Want we hebben hier ook gewoon de Primark. Ja, ik vond het toch wel leuk om even naar te kijken. En ik heb een toilettasje gekocht. En er zit ook nog wat in wat ik gekocht heb. Maar dit is dus een toilettasje die je kan ophangen met zo'n haakje. En er zitten dus van die vakjes in. En zo'n toilettas had ik nog niet. En ik vind het best wel een praktische toilettas eigenlijk. Dus ja, die heb ik gekocht. En hierin zitten ook wat spulletjes. Als eerste zou ik iets laten zien wat niet van de Primark is. En deze is van Benefit. Ik had zo'n tijdschrift gekocht, want die zat hier, dit zat erin. En dat vond ik eigenlijk wel grappig om een keertje uit te testen. Het is een Ready Set Brow gelletje eigenlijk, wat je gebruikt als je wenkbrauw hebt gedaan. Ja, ik wou het even uittesten en ik vind het best wel een fijn product, dus best wel een aanrader. Wat er nog meer in zit is wel van de Primark. En dat is namelijk dit wenkbrauwborsteltje. Waarom ik dit gekocht heb is omdat ik soms met mijn school ga ik, dus met mijn soort van klas, tweede klas, heb ik dans gekozen met iedereen. En ja, daar gaan we soms, moeten we dus uitvoering doen. En ja, dan moet je dus ook opmaken. Maar ik ben altijd bang dat ik mijn spullen kwijtraak. Dus daarom heb ik even een goedkoop eyebrow kwastje gekocht. Het volgende wat ik heb gekocht, ook bij de Primark, is dit dingetje. Hij is ook roze goud. En als ik hem zo eruit haal, is het een lip kwastje. En ja, ik had zo'n dingetje nog niet. En ik vond het eigenlijk wel heel erg mooi eruit zien. En hij werkt best wel fijn. Dus zeker een aanrader als je een goedkoop lipkwastje nodig hebt. En dan het laatste bij de Primark is, zijn deze twee sponsjes eigenlijk. Ik wou het gewoon een keertje uittesten. Ze zijn best wel hard. Alleen die oranje niet zo heel erg. Ik heb ook geprobeerd om me onder het water te houden. Maar dat lukte niet heel erg. Dus dat vind ik wel jammer. Maar ja, dan worden ze dus niet groter. Maar voor de rest, ja, het is gewoon heel erg handig. Want ik had zulke dingen nog niet. En het was best wel goedkoop. Dus toen dacht ik, nee, neem het maar gewoon mee. Voor de zekerheid als ik een keertje nodig heb. Dan gaan we verder met de kleding. En dit wat ik hier allemaal laat zien is van de Hollister. En ik heb nog wat anders. Nou ja, dit is dus het rokje dat ik gekocht heb. Hij is dus ook van de Hollister en hij is in de maat 23. Ik weet niet of je dat wil weten, maar net. En het is dus een spijkerrokje en aan de achterkant is die wat korter, of het is wat langer, zo. Wat langer dan de voorkant. En dat vind ik dus best wel heel erg leuk. Er zitten gewoon achterzakken en hij zit ook heel erg aansluitend en echt super mooi te zien. Mooie kwaliteit en ja, ik ben heel erg blij met dit rokje, dus ja, zeker een aanrader als je ook zo'n rokje zoekt bij de Hollisters die ik koop. Dan het volgende kledingstuk en dat is dit dingetje. Ja, ja, dit. En het is een blouseje. Ja, een blouseje. Die met van die mouwtjes, dat je dus de schouder ziet. En ik vond het echt een heel erg schattig dingetje. Lief kleurtje en zitten van die kwastjes aan. En ja, je kan niet zo heel goed zien. Maar er komt nog een lookbook met deze kleding. Dus dan kan je het beter zien.
En ja, dit ziet er dus zo uit. En ja, het zit ook heel erg lekker en het is ook van Hollister. En een mooi kleurtje, dus zeker heel erg blij mee. Dan het laatste van Hollister en dat is dit jurkje. Het heeft ook van die schouderstukjes. En het is gewoon een zwart jurkje met een bloemenprintje. En ik vond hem heel erg schattig. Voor leuk voor de zomer. Lekker, ja, los eigenlijk. Dus zo ziet hij eruit. En ik ben echt super blij met dit ding. Ja, ik zeg nee, dit dat ik super blij ben. Maar ik vond het gewoon heel erg leuk jurkje toen ik hem zag. Dus toen dacht ik neem hem gewoon mee. En hij is ook van Hollister en hij zit ook heel erg prettig. Dus zeker een aanrader. Dan het laatste kledingstuk alweer. En dat is deze van Superdry. Zal ik hem even laten zien. Het is een groenachtig kleurtje. En het is een van mijn favoriete kleuren. Alleen ik ben nog steeds niet erachter wat nou is. Is het nou lege groen of hoe heet die kleur nou? Ik weet het precies. Als jij deze kleur weet, laat het zeker weten achter in de comments. Maar dit is dus een shirtje die half shoulder is. Dus die draag je dan zo. En dan zie je dus je schouders en dit. En ja, dat vond ik echt super leuk. En hij is gewoon een lang shirt is het. En ja, de kleur vond ik ook heel erg leuk. En hij sloot best wel mooi aan met de elastiek. Want soms heb ik last dat het elastiek wat te groot is. En dan hangt hij dus niet mooi eroverheen. Dus deze had dat wel. En daar ben ik dus heel erg blij mee. En ja, het is gewoon heel basic. Maar wel heel erg lekker zittend. Dan gaan we verder met een paar schoolspullen. Als eerste heb ik Sharpies gekocht. En dit zijn markeerstiften van Sharpies. En ik heb ze al gebruikt. De kleuren zijn echt super intens. En dat vind ik echt super mooi. En deze kleuren waren het. Zit in een heel groot pakket. Dus eigenlijk had ik van alles nog eentje. En ik heb oranje, paars, groen, roze en blauw. En zo. En ja, voor de rest, ik vind ze heel erg fijn. En ja. Ja, ja. Dan heb ik paperclips en het zijn niet zomaar paperclips, maar gouden paperclips. Ik weet niet of je het precies goed ziet. Ik zal er eentje uithalen. Zo zien ze eruit. En het zijn gewoon gouden. Maar dat vond ik dus wel leuk, want je hebt altijd van die zilveren. Maar ik kon nooit gouden vinden en nu heb ik ze eindelijk gevonden. Dus ik ben heel erg blij ermee. En ja, die kan ik dus gewoon tussen boeken stoppen waar ik ben bijvoorbeeld. Of tussen blaadjes. Dat soort dingetjes. Dan heb ik een agenda gekocht. En je zou wel denken, je had toch al een agenda. Maar deze agenda ga ik gebruiken voor het plannen. Ja, wat ik hier eigenlijk mee ga doen. Het is een hele dikke agenda. En elke dag staat er één bladzijde. En er staat gewoon ook de echte datum bij en zo. En dat vond ik dus best wel handig. Want je kan natuurlijk ook altijd een boekje gebruiken. En daar dan te doen dingetjes inschrijven van die dag. Maar als je kan plannen per dag. En dat zie je gewoon. Dat vind ik veel fijner werken. Dus daarom heb ik deze gekocht. En die ga ik dus gewoon op mijn bureau leggen. En dan kan ik dus per dag een planning maken van wat ik nog moet doen. En ja, dat ga ik dus doen. Dus ja, daarom heb ik dit ding gekocht. Ja. Dan alweer het laatste. En dat is dit kraftpapier. En ik zal het even laten zien. Het is eigenlijk cadeaupapier, geloof ik. Maar ik heb het bij paper nog wat eens gekocht. Ik weet niet of het er echt staat. Maar dit is dus kraftpapier. En het is heel dik papier, dus ik noem het eigenlijk kaffepapier. En er zit, dit zijn gouden glitters. En het geeft dus niet af. Dat vind ik dus echt super fijn. En ik heb ook nog dit papier. En is ook goud. Maar er zitten ja, van die ruitjes eigenlijk op. En dit is dus mijn kaffepapier voor volgend jaar. En ik had al roze kaffepapier, dus dat matcht wel heel erg leuk. Oké, en dan het laatste. Ik zei net al dat het laatste was. Maar het laatste, en dat is dit ding hier achter mij. Het is een lightbox en ik heb het gekocht bij amazon.co.uk en het is dus een lightbox. En wat het eigenlijk inhoudt is dat je eigenlijk je eigen tekst erin kan doen met van die kaartjes. Ik zal eentje uithalen. Het is bijvoorbeeld de R en nou, dan kan je zo erin schuiven. En dan kan je dus je eigen letters of tussen woorden maken. En dat zit er gewoon zo uit. En ik ben heel erg blij met dit ding. Het kan werken op stroom met een kabeltje of met batterijen. Dus ja, ik heb batterijen erin gestopt. Maar ik ben heel erg blij met dit ding. En die zie je dus elke
keer als ik een video op ga nemen op mijn achtergrond. En laat me even weten wat jullie nu van mijn achtergrond vinden. Ik vind het zelf heel erg leuk. En als je nog wat leuke tips hebt voor leuke achtergronden, laat het dan zeker weten achter hier in de comments. Dus ja, dit is dan het einde van de shoplog. Dit was dan het einde van de video. Ik hoop dat je een hele leuke video vond. En dat je misschien wat inspiratie hebt opgedaan van de spullen die ik daar gekocht heb. Want misschien als je zelf naar Londen gaat, is dit misschien wel een hele leuke tip. En ja, ik wil even zeggen, vergeet geen blauw duimpje omhoog te doen en te abonneren bovenin. En dan zie ik u de volgende keer weer bij een nieuwe video. Doei!